Wat vandaag kan zitten. Even naar binnen gaan. Daar stappen ze snel, want is de wind weg. De wind is gewoon fris. En bijna bij de haven. Dus we worden nu niet meer misselijk of zo binnen hoor. Nee, ik denk dat niet. Dan ga ik mijn vest aandoen. Maar ik hoef alleen maar een vest aan.